geweest. En dus ik dacht van, ik moet iets doen met time management. Dus ik had het boekje gelezen en dan had hij het over open loop. En een open loop is een gedachte die je niet loslaat totdat je er iets mee hebt gedaan. Till you deal with it. Dus, ik moet nog, ik moet een boodschap doen. En als een mogol in je hoofd zitten zo'n paar hersencellen dat de hele tijd te fucking onthouden totdat jij iets doet. Maar als je zeg maar ook nog bezig bent met spirituele zaken en wie ben ik als artiest en dat soort bullshit, dan zit je hoofd dus helemaal vol. Dus ik had een paar besloten van, nou weet je wat, ik maak graag conceptuele albums. Maar ik had zoiets van, dat is ook een, die limitation zorgt voor creativiteit, maar het is ook een, wel echt een limitation. Dus ik had zoiets van, nou weet je wat, mijn open loops, mijn gedachtegangen, mijn dingen waar ik gewoon last van heb, kan ik gewoon gratis geven aan de people sowieso, omdat ik al, weet ik veel, 3 jaar geen album heb uitgebracht. En hoe kwam ik hierop? Dus dit was van een open loop van 2 weken geleden. En ik ga straks er nog eentje doen. Maar eerst ga ik iets doen wat ik dus 3 nachten geleden heb geschreven. En ik schrijf nooit eigenlijk. Dat is zeg maar opschrijvenachtig. En nu, en dat is eigenlijk vooral om jullie net zo ongemakkelijk te laten voelen als dat ik me nu voel, ben ik heel nerveus hierover, dus voel me pijn en shit. Dit stuk, relax, heet Spoken Word. Looking seriously into the crowd. Starting the sentence really soft, then ending it really loud. Abrupt pause. The crowd feels uncomfortable. There's a murmur, a reluctant applause, and then I yell something like, wait, or hate, or another strong word like fate. Another pause. Let me express my internal debate. I'm a mixed race. I don't ever feel at ease. I have no home. I have no place. Somebody please relate to me. I'll talk about my relationship with my fam just to show you how much like you I really am. Or I'll talk about my childhood or some hip-hop cultural reference. Whatever it is I need to do to pretend to feel connected to you. But my almost permanent feeling of not feeling connected is exactly the reason why this is what I do for a living. I'm no more interesting, intelligent, or insightful than you. Shit. Only difference is I'm better pretending that I am. Well, there you have it, some self-deprecation. Now for some life affirmation. Life is a blank canvas, awaiting bright colors. Now let me paint a picture. Life is temporary, waiting for the imminent. Levels may vary, but none of us is innocent. Yet are we not who we choose to be? Isn't life merely a matter of what we choose to see? Oh, what a mystery. Another pause. Looking meaningful into the audience. Hesitation. This is the point where I start to question if this quasi-nonchalant approach to this art form was really the way to go. Wondering how my conversation with Blackstar will go, let's say about half an hour after the show. Wait! Weet je wat het ding is? Ik probeer niet te lang te zijn, want ik heb altijd het gevoel dat ik dan heel snel moet zijn, omdat je al heel veel gewichtige dingen hebt gehad. Maar het is zo, zo moeilijk om niet een pretentieuze dik te worden van dit vak. Ongeacht wat de artform is. Zeg maar, ik heb veel te veel tijd om met mezelf bezig te zijn. En ik ben niet zo interessant. Dat dacht ik 10 jaar geleden, dacht ik dat ik vet interessant was. Dus toen ging ik het podium op, ik zo, Piet Vellet, look at me! Nu ben ik zo van 30, denk ik, oh ja, zo bijster interessant ben ik niet. En zoveel tijd. Dus het enige wat ik probeer te zeggen is, het is moeilijk om niet een soort van pretentious
Weet je, het verschil tussen zeg maar je hartluchten en pretentie kan heel klein zijn, omdat je als artiest jezelf eigenlijk veel te serieus neemt. Dus dat is waarom ik dacht, ik doe spoken. Oké, ik heb er nog eentje, ook van Open Loops, die komt over 3-4 weken uit. Ze is zo, pfilly.com. Het is gratis, dus if you don't like it, you get what you pay for, weet je wel? Maar het is pietphilly.com, Open Loops. Ik deel met Manu en met Blacks een frustratie en ik denk ook met Docs en met veel stand-up comedians, veel gasten uit hip-hop ook, hebben het gevoel dat we spreken voor de ondergeschikte, voor degene die got fucked by the society, weet je wel? En het ding is, omdat ik het gevoel heb dat ik een soort van positieve noot moet bijdragen, dat mijn rol is binnen hip-hop, heb ik minder mijn anger erover kunnen expressen. Dus dat doe ik bij een gratis project, weet je wel, als die het niet tof vinden, dan weet je, heb ik het in ieder geval gewoon gedaan. Dus dit is deze track, die heet Our Hood. I got the gift to make my reality shift. Every day I try to uplift, see minds need to shift to that new paradigm. So every line I'm exposing that new design like exclusive wine. I'm not for everyone, got the state of mind of Malcolm. Every gun pointed at the one singing songs of freedom. Banging on my own damn drum, my old man sung along with Jimi Hendrix and such. And then things ain't really changed much. Downhill type of feel, empire falling, evolution backwards, baby step crawling. Calling all units, they stalling. Let's do this, we will do this, it's a calling. Psh, no kidding, let's get in. Now we gotta break the rules if the fools keep winning. Oh my goodness, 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 like a rap Robin Hood. If I could rob all those pigs on top, you know that I would. Station myself outside of the palace, start the malice, woo! The boy loves a challenge. Elegant warfare, me and my team need to clean this shit up like a freaking latrine. I see beautiful things in my mind, utopian things, and we need them. Now is the time. Psh, but what about your career as an MC? Fame, bling, the whole thing, the group piece? Nah. That's the ego arrogance. Got a bow and arrow, then gang of merry men with me. Hit me. For now, allow me to be with my knapsack. Robbing the rich till it crashes the NASDAQ. Tell them politely to eat out my ass crack. No, I won't give you your cash back, fucker. Oh my goodness, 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 Let me bring the noise. Hit the king and queen, right in between the heart and spleen. Bleeding in the presidential suite, looking quite esteemed. As I'm living out my righteous dream, right in between good and evil is me, with a needle and a record. Let me scratch it, never bury the hatchet. If it fall, who'll catch it? Not me, not we, not matching. To the head scratching, political head bashing, so out of fashion. Revolution starts with a match and a gas masking. Asking the right questions, then basking in the light of the bat sign that's flashing over the city of Gotham. If the revolution don't come, then psh, let's start one. Yeah. Yo, Blacks, heb jij water voor me? Ik heb helemaal een droge mond van deze. Is dat dit?